RTV NOF Zomerradio. Maar wij gaan eentje op locatie staan en dat is Hendrikje. Hallo Hendrikje. Hallo. Hoi, hoe is het? Ja, het is heel goed. Het is mooi zinnig waar. Het is hier prachtig in de Westerheen. Wat was nog meer? Nou, vertel eens, waar stost op dit moment? Vertel even, sjog even om die hinnen en wat just. Ik zit op een hele leuke stritten, vind ik zelf. Een zitstritten van de Van Haringsma-stritten. En dat is de Parklaan. Je ziet hele mooie huisjes. Je ziet wat 300 kapwenningen. Je ziet wat mooie 200 kapwenningen. Oh. En in een van die 200 kapwenningen, daar rin ik nota. Maria, om waar gaan wij dit blomje aan? Oh, van Thea Laurens. Thea Laurens. Ja. Ja, jongens, en ze stiert al boeten. En Nee. volgens mij had ze al een paar keer zitten te zien wat toch aan die mensen Die daar. vindt nattigheid. En ze had helemaal niet trouw dat we op haar aankomen. Dus ik ben heel benijd. Ze stiert er prachtig mooi met een heel mooi blauw t-shirt. Stiert ze daar in de tuin. Want Nou, maar als hopen je dat het zo op wel een is dan. jongen zegt dat er hoest in, dan mag dat wel Thea Laurens wezen. Dat kind net oors. Want ja, die ben het ook nog maar niet op een 60 verzeld. Nou, ren erop aan. Dus ik over hinnen. Ja, ren erop Thea. aan. Of net? Hallo Thea. Goeiedag. Ja, wie kom je speciaal voor die? Nee. Oh, nou. Nou, mag ik zien? Deze is voor die. Nee. Deze is voor die. Nou, bedankt. Prachtig. Wat mooie bloemkes. Het als dat die om te danken is. Maar eerst eens even uitdenken. Nou, ik zou het om eerlijk te wijzen net weten, maar... Nou, deze die krijgt van Maria Hadak. Heer. Nou, je zei nou, dan was van mij, je wordt tussen. Ja. Nou, ik zal die zezen werden als deze krijgt van Maria. Want Maria zei van Thea is zo'n fantastisch meisje. Al 24 jaar zit ze voor de kleer bij de Speuterspeelzaal. Nooit een keer net, nooit een keer ziek. Altijd is ze er. Een vrouw weet wel bouwen kunnen. Ja, de algemeen beker altijd. Ja. Ja, zelfs als ik ziek ben, ben ik soms ook wel, dus dan... Ja, ben ik nooit ziek. Ja, du bent een heel actieve vrouw, hè? Ja. Ja, ik ben bij de peuterschool, ik ben ook bij de Bruilenkamp en van alles nog bij de. Ja. En dat is allemaal omdat ze het gewoon leuk vindt. Ja. Ja. Zoals die keer net, maar gewoon omdat ik het leuk vind om te doen. En dan heb ik wat bezigheid. Nou, en wat vies er nou van dat Maria betacht heeft dat deze... Ja, het is een prachtige bos bloemen. Ik zal het de meesten even uitlezen. Het zijn hele mooie peerse bloemen met ja, wat witte... Wat heet die dingen? Er wat lelies erin en er zit mooie witte roos erin. Of Ik ga er nee? even verstaan van. En freesias. Ja, prachtig. Heel mooi En dat bos. roept ook lekker, hè? Ja, maar mooi bloem. Zo kregen we net vaak. Zo wat zou zeggen. Is net mooi. Prachtig. Nou. Nou, kijk, meisje, dat is. Dat betekent voor alles. Nou, Thea, Maar dat is jongens, verplicht die om een heren koffie van dit dadelijk. Dit komt hier hartstikke goed te pas. Prachtig. Nou, Nou, hartstikke dat is ik mooi. net dacht. Dus... Nou, daar hartstikke het zinnen vaker. Nou, dank u wel. En dan gewoon Maria. Van hartelijk bedankt wordt. Zulke dingen verwacht je natuurlijk al. Nee. Ja. Nou, wat mij betreft is het blomke weer helemaal te plakken aan. Maria, Ja, haast mij absoluut. luisteren kind. Ze kind hij net jaren, want dat is even de techniek die daar even aan het hokken is. Maar is het helemaal goed, zo Maria? Ja, super. Ja? Oké. Ah, dat is Nou, mooi, ik denk hè? dat je hem nog maar eens eventjes keihard jongen matten. Ja, zullen we dat doen gewoon? ja, dat- wacht. Waar een bensje, waar een bensje, waar een bensje. Hier is een bloemetje